Een gezichtje aan slachtoffers van femicide en een stemje aan haar nijbesteen. De reizigende expositie van Stichting Open Mind jouwt dat gezicht aan slachtoffers van vrouwenmoord. Zo'n waasje is het te besjen in het gemeentehuis in Dokkum. Wethouder Liesbeth Vellinga oer waarom er extra aandacht voor is. We hadden vaak geen weet van en als we al een vermoeden hebben, het wat men er vaak net uit te beginnen. Want het is best wel moeilijk om het gesprek te beginnen. Maar als we voortschem blijven voor dit soort problemen, dan komt er nooit een oplossing. Dus ik vind het wel heel belangrijk dat we nou op deze manier hier aandacht van vragen. Femicide komt vaak voor wanneer een vrouw besluit uit een relatie te stappen. En wat dan ook een typerende quote is, is dat de partner dan vaak aangeeft van goh, als ik jou niet mag hebben, dan mag niemand jou. Bij de opening van de expositie vertelde ondervindingszaakkundige Marianne Stappelenburg haar indringende verhaal over femicide in haar familie. Heel kort gezegd is het zo dat mijn dochter in 2019 een relatie is begonnen met een man waar ze 5 jaar lang een relatie mee heeft gehad, mee is getrouwd, mee is gaan samenwonen en samen een kind hebben gekregen. En hij heeft haar na 5 jaar op 5 mei 2024 gewurgd en daarna zelfmoord gepleegd, waardoor hun kind zonder ouders is achtergebleven. Nevens Marianne is het tegenwichtig om juist mooie te beloeken bij het onderwerp femicide. Als een man beseft dat hij ook slachtoffer direct of indirect kan zijn van geweld door mannen, dan komen ze misschien ook op het idee dat het goed is om zich ook actief daarmee te bemoeien. Mijn kleinzoon is beide ouders verloren door geweld door een man, zijn eigen vader. Dus hij is ook een slachtoffer. Daarom is het zo belangrijk dat mannen mee gaan denken, mee gaan praten en actief zich gaan inzetten om ook dit onderwerp overal op tafel te krijgen. En dat het een normaal onderwerp van gesprek wordt. Niemand hoeft zich te schamen.